Hoi, ik ben Koen van donskussen.nl. Leuk dat je hebt gekozen voor het dons- en natuurlatexkussen. Een van de best verkochte kussens uit onze collectie. Het is in het begin wel even wennen en daarom raad ik je aan om het kussen minimaal 2 à 3 nachten te proberen. Verder wil je natuurlijk dat je kussen zo lang mogelijk meegaat. En daarom heb ik een aantal tips voor je. Nou, ten eerste is het verstandig om een molton te gebruiken bij je kussen. Let er wel op dat de molton de maat 50x70 moet hebben, anders is die te groot. Een molton beschermt je kussen tegen vocht dat je verliest tijdens je slaap. Het vocht trekt in de molton in plaats van in het kussen en daardoor gaat je kussen langer mee. Ten tweede is het slim om na elke nacht je kussen even zachtjes op te kloppen. Dan is het weer lekker vol. Verder is het ook handig om elke maand of iets vaker je kussen te luchten bij het raam. Dan is het weer lekker fris. Verder is het niet nodig om je kussen regelmatig te wassen. Dat is eigenlijk slechts één keer in de 3 à 5 jaar nodig. En je kan dat zelf doen. Het is wel verstandig dat je dan even de natuurlatexlaag uit het kussen haalt. En dat kan door middel van de rits aan de zijkant van het kussen. Je stopt de donshoes vervolgens in de wasmachine en daarna is het erg belangrijk dat het goed wordt gedroogd. Anders kan het een beetje gaan stinken. Gebruik bij voorkeur een lang droogprogramma en voor de zekerheid kun je beter 2 programma's achter elkaar draaien. Om te zorgen dat de donshoes weer lekker vol is, is het verstandig om 2 tennisballen in je droger te doen. Ben je nou bang dat het kussen gaat stinken? Dan is het verstandig om het gewoon even naar de stomerij te brengen. Zij kunnen je verder helpen. Ik wens je heel veel plezier met je nieuwe kussen.